Goorzen zullen ten eigenlijk in Friesland vergast worden. Van juni al maar dat middel tappast worden in de streets in de oerlijst. Want nota willen de goorzen ausketten, maar dat heeft te min resultaat. Ik het scorgen en prikken van aaien smieten min op. Waar en hoe correct de goorzen vergast worden zullen, is nog net bekend. De polykliniek gynaecologie van het ziekenhuis Neersmellingen in Drachten die heeft een vestiging in de Sionsberg in Dokkum. Patiënten kunnen ten nieuwe van verloskundige zwaar der te lonen. Het ziekenhuis in Drachten kreeg de oude man, na het faillissement van zwaargroep Passana, vaak de vraag om weer een afdeling in Dokkum te hebben. Er komen mogelijk acties bij het personeel van rederij Wagenborg om tolvoeren rond het ultimatum uit dat de boeren onder de directie stelt hien. De boeren willen financiële compensatie voor het dan om werkdruk. Ik ben de boeren min te spreken over de arbeidsbetingsten die een stuk minder worden binnen. Een pad van het land bij de Grote Potten bij Snits is hoe het onder water zet. Zo'n steender onjeppen dat onder waterplanten haar ontwikkeling kennen. Dat is waar het voor een betere waterkwaliteit. Verder is het goed voor de recreatie in de omgeving van Snits. Joen en vannacht bewolkt waar, let er kans op wat rein, het dan 13 graden. Morgen eerst een bui en een soort bewolking, let er zinnen, het wordt 16 graden en het stiert een matige ontkräftige westenwind.